Het jaar is 2022. Het land bevindt zich midden in een enorme crisis. Veel mensen leven in extreme armoede en de kloof tussen rijk en arm is nog nooit zo groot geweest. Achterstandswijken nemen toe en de criminaliteitscijfers zijn enorm. We zitten in de aanloop naar de nieuwe verkiezingen en er is één partij die zich enorm onderscheidt van de rest. Partij X. Mensen uit alle lagen van de samenleving, van verschillende leeftijden en verschillende achtergronden voelen de aantrekkingskracht van Partij X. De populaire partijleider Tijmen van Dijk weet met zijn woorden een groot gedeelte van de Nederlanders voor zich te winnen. Wij zien Nederland veranderen. Kinderen die 8 uur per dag aan een beeldscherm gekluisterd zitten. Social media, wat onze Nederlandse normen en waarden gewoon. Vroeger speelden we nog buiten. En niet een touwtje uit de deur. En daar willen we gewoon niet toe. Kinderen worden benaderd door pedofielen. Dat is toch niet wat je wil? Kijk bijvoorbeeld naar de muziek van tegenwoordig. Geweld en drugsgebruik verheerlijk wordt. We zien 12-jarigen met kapmessen. 13-jarigen die snackbarren overvallen. Hier moeten we bepalen wat wil je stellen. Wij willen gewoon weer terug naar de Nederlandse normen. Werk je bij Nederland. Wij zijn de tijd van Nederland. Dus stem op Partij X.